Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar oh ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Ja. Ha, mooi dat je hem direct weer binnen. We hebben mooie riemkes en een prachtig liedje. En spannende verhalen verzels. Jonge gauw. Ja. Tonke mandje altijd bleer. Tonke meiding krullend heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Teken je op het tegels. Jan en Joep wordt het joerd bij Tonke en Romke. Ze kunnen fijn boeken door, want de zin is kind. Ik heb een verrassing voor je, Tomke. Oh, echt weer? Oh, leuk. Een verrassing? Ik van mij? Ik ben gek op verrassings. Oh, wat is het? Een lekkere bonke? Nee, Romke. Het is geen bonke. Het is een amerke. Een amerke? Wat ben we daar nou weer mee? Tomke had al een amerke. Wacht je maar even. Cornelia helpt een amerke uit de hoes. Op het amerke zit een lid. Wat zou erin zitten? Maat je maar even, Tomke. Ik zie het al. Ik weet al wat het is. Er zit kriet in en daarmee kist op een stoepen tekenen. Op een stoepentekenje? Oh, wat stom. Kom gauw, Jan en Joe. We maken een tekening op het tegelpaad voor ons hoes. Oh ja. Ja, dat maar wel, Tomke. Maar net op het dik kom je, hè? Gauw rennen ze naar het tegelpaad. Maar wat is dat nou? Het tegelpaad is voort. We binnen de tegels. Ik zie alleen maar zo'n. Daar staat een giel hokje. Zullen we stiekem in dat hokje zien? En voort sloept Romke. Jan en Joe en Tomke sloepen achter hem aan. In het hokje jaren ze stil. Voorzichtig loeren ze troch het rut. In het hokje zitten 2 man. Ze hebben een beker koffie in de hand. Ja, dat smaakt zo'n bakje koffie. Nou, nee, en dan als nog even wat tegels in het paard lezen. En dan kunnen we weer naar huis. Man, naar de tegels eruit hellen. Oh, we krijgen een naai paard. Maar waar moet we nou op tekenen? Ik weet het al. Wat staat er voor bij de haren van Borman Pieter? Tegels. Een hele stapel nieuwe tegels. Oh, dek is mooi op krietje. Tomke en Jan en Joe tillen een tegel van de stapel. Ze nemen een krietje. Ik teken je een auto. Hey, de auto van Cornelia. Wat doe je, Jan en Joe? Ik teken je een blom. Een hele grote rode blom. Ik wil dat tekenje. Ik graaf een god in het zon. Al gauw had Tomke de tegel vol. Zo. Jan en Joe is kleer, maar de grutte reerde blom. Ze lissen de tegels op elkaar in het zon. De man in het hokje neemt nog een bakje koffie. Ze gaan niet in de gaten. Ik maak je een poes met een hele lange stut. Zo. En als deze tegel vol is, nou dan teken ik een hoes. En dan maak ik een gele zinnen. En een dinosaurus. Wat werk je Janna, Joe en Tomke het? Ze hadden tongen al uit de moelen. Kist ik een vis tekenen, Jan en Joe? Ja, dat ken ik wel, Romke, hè? Ik teken je een vis voor die, maar een hele mooie stut.
Dan maak ik een bootje met een zeil op het water. Oh ja, dat is mooi. De stapel tegels met tekening wordt heger en heger. En dan gaat de deur van het hokje open. O jee. Hastig kroepen Tomke en Jannejoe en Romke achter een struikje. Oei. De twee mannen stappen naar het tegelpaad. Nou, even de hand uit de mouwen steken, jong. Dan is dit tegelpaad ik weer klaar. Haal je maar even een paar tegels van die stapel. Eerst zeggen ze de tekening van je, Tomke. Stil, Romke. Had hij de snuit. Ze mij juist net jaren. De ene man stampt het zaan aan. De andere man brengt een paar tegels bij hem. Hij leidt een tegeldel. En nog een. Vol alle tegels op een stokje. Een tegel met een visk. En wat is dit? Een dinosaurus. Nou, kom maar die nou. Heb je nou eens een paar tegeltje? Ja. Ik begrijp er niet van. Even later liggen alle tegels in het zaan. De gemeenteman skot je met de holle. Voor zulke tegels had ze nog nooit een paard maken. Nee. Ik vind het wel een heel fleurig paard. Dit is een echt kunstwerk. Maar waar zou die tekeningen maken, hè? Wacht je eens even. Daar lees ik krietjes bij dat bosje. De strater komt deze kant uit. Wat er is nog maar net shot. Maar het is al te laat. Aha, hier hebben we de tegeltekeners al. Hij hem op de nieuwe tegels tekenen. Oh, we zullen het echt nooit wegwaan, meneer. Nee, nou, echt net. Nou, wees maar net bang. Wij vinden hem tegels vol mooier. Wil je hem alle tegels vol tekenen, Faruus? Nou, jawel. Dat willen Jannejoe en Tomke wel. Ja. Nee, een skofke is het paard klaar. De man had nog nooit zo'n mooi paard jongen. En Cornelia? Cornelia, ik niet. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut. Ja. Bewaar je. Nog keer. Bewaar je. Nog keer. Nee. Ja. Ik val om. Die steel ik bewaar je. Die steel ik bewaar je. Ik wil hem net weg kwijt. Ik wil hem net weg kwijt. Ik lees hem op een plakje. Ik lees hem op een plakje. Dat ik alleen nog weet. Dat ik alleen nog weet. Hem. Ja. Ja. Mooi, hè? Ik maak je een schilderij van Cornelia. Omdat die... Romke! Wat is nou? Romke, jiddo! Oh, stomme hond. Ja. Pier en Mariekes jongezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door.
krek leek als een oor. Maar toch had ze me gemaakt. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke dag, kom maar mooi. Fratsen, elke dag, kom maar mooi. Skatziekje. Pier en Marieke hadden de oude metaaldetector weer aan de praat kregen. Marieke haar paken had verteld dat er lang lien op haar palen een slotstien had. Misschien is er nog wel wat te vinden. Pier en Marieke kennen het plak wel. Ze boatje er vaak en ze hadden een hutte. Maar dat het zo'n bijzonder plak is, dat wisten ze net. Paken? Had Paken die kaart ook nog gekregen? Die kaart van waar het oude slotstien had? Ja, ik zal hem even krijgen. Zo, heel nieuwsgierig. Je mocht hem wel broeken voor Boorman. Hij had er lang lien zelfs ik ontsneupen west. Maar doe hier nou net zo'n mooi apparaat als je hem nou had. Hij kon er niet vinden. Maar zo, daar bij dat kruiske. Daar mat wat begroeven wezen, denkt Boorman. Een skot? Ja, of wat oors, ja. Zijn kruiske op een kaart stiert hij vanzelfs net verneerd. Dat had wat te betjutten. Dat als je hem dat plak vinden kennen... Ja? Dan zou ik daar maar eens beginnen. Waar wit. 5 minuten later staan Pier en Marieke al op een palen. Marieke met de kaart in de hand en Pier met de metaaldetector en een scheppen. Ze hareerden wangen van het draven en van de spanning. Waar moeten wij nou wezen? Draai de kaart eens om. We haast hem op een kop slomen. Dan wist het weer beter zeker. Zo nou. Dit keer is de wijn naar het dorp. Die wie de vroeger ekkel. Hoe wist dat? Nou, dat denk ik. Ja, die wei die had er altijd best. En dan haast hier de sleet. Ja, die is echt al heel oud. Oud? Ja. Ja, misschien wie die sleet lang lien wel de grijft om het slot heen. Er zitten ommers van die rare bochten in de sleet. Hoe komt dat, denkst? Ja, dat weet ik net. Hier. Kist op elkaar wel zien. Dit is net een gewone sleet. Een gewone sleet is recht. En daar bij die bocht, daar maar we wezen. Daar zit het kruiske. Hè? Ja, makkelijk te vinden. We hoegen maar weer de sleet langs erin en we komen er vanzelfs. Ja, lekker makkelijk, hè? Met al die brandnettels en twaanbijstrukken. We kind eerst eenmaal hoe het paard erin, hè? Kom dan maar. Op het plak dat de sleet een bocht maakt, kunnen de bijen haast aan het watertak komen. Daar staan geen twaanbijstrukken. En de brandnettels en de stiekels, die binnen de plat trapen. Hier had hij een west. Misschien had hij echt wel zocht. Ik zet de metaaldetector aan. Jest wat? Oh nee. Moeten wij net aan de andere kant van de sleet wezen? Hey. Het kruisje staat aan deze kant. Het moet hier ergens wezen. Als het nou... Stil nou. Ik jij wat. Stil. Hij piepen even. Ja, nou weer. Deze kant op. Maar als... Is het net? Hij piept. Hij piept. Ik had al voen. Hier zit wat. Wat? De skot. Of een stik hoort hier ze. Shut neer. Graven. Ja, graaf doe maar. Ik hoor dat ding wel beet. Pier pakt de scheppen en begint als een wiel te dollen. Brandnettels, stiekels en kluten vliegen alle kanten op. Zet maar even op het paard. Wat ik er niet in aankomt. Ja. Genieten! Ja! Jere! Marieke, kom gauw! Ik ga wat! Een deksel! Een deksel? Ja, van een ijzeren bak of zo. Een kist. Een skatkist? Marieke, we gaan hem. Ik ga hem voor de skatkist. Help me even, hij moet eruit. Pak Domon die kant beet. Hij is zwier. Ja, hij zit vol. Onder kop daarvol.
We binnen Riek. Een echte schatkist. We gaan een echte schatkist voelen. Ja. Of een echte bolentrom. U is mij wat krek zijn hier. Maatje, nou hippen. Oké. Of wordt dat net? Hé? Wat is dit nou? Wat dit is? Oh, de troep. Een berg verroeske spiekers en schroeven en... Hey. En nog wat. Nou wat? Wat bedoelst? Zie dan. Onderin lijkt een stuk papier. Er staat wat op. Pier pakt het stuk papier en leest. Groeten van Paken. Oh, wat gemeen. Hij had dit hier begroeven. Hoe zit het dan met die kaart? Die had er Excels maken natuurlijk. Oen. Wat een goeie grap. Een grap? Je had dus te pakken, Pier. Nou, ik vind het niet grappig zo'n. Ik krijg hem wel weer. Ja, dat doen we. Wij moeten wat bedenken. Dat wij hem echt te pakken nemen. Ja. Maar, je hoort een metaaldetector, hè? Die doet het nog best. Hasjoen, hè? Ja, beter als wij. Nou, hoi. Ja. 1, 2, 3. De appeltaart. De appeltaart. Wordt er nog wat lekkers? Wordt er nog wat lekkers? Wat appeltaart van mij? Wat appeltaart van mij? Ik ga een stukje oer. Ik ga een stukje oer. Dat is gek wat van die. Dat is gek wat van die. Wij jagen echte aparte ze eet. Ja, lekker. Heel fijn. Er zit zo'n lekker spul ertussen. Ja. Appeltaart, taart, taart, taart. Taart, taart, appeltaart, taart, taart, taart. Worstelbol, wat lekkers, wat lekkers, wat lekkers. Worstel nog wat lekkers, wat appeltaart van mij. Worstel nog wat lekkers, wat lekkers, wat lekkers. Ik haal een stukje oer, dat is krek wat van die. Taart, taart, appeltaart, taart, taart, taart. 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 Denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nou, hè.